Dus jij me verstaan, hè? Geen woord, hè? Maar naar met ons in Benho. Ze zijn er jou niet herkend. Het belangrijkste is dat je nog dat verhaal dat ik vertelde. Zo'n is Finn. Ja, zo'n is Finn. Als je zo geblieven gedragen, zo'n is Finn. We gaan wel lopen. Maar ja, natuurlijk. Hè? Dat is niet verdacht, bloeden. Mommers. Betrapt. Ja, maar juist dat punt te geven. Zie je me nog van bewust? Ik ben 14 jaar. Interessant. Dat moet niet. Je weet toch, je moest er nu afgelijk binnenkomen. Dat is ook een arresteer. Luister, ik heb nog geen hosting in. Oftewel, even die punt te weren, oftewel drink je zut. Voel je je schuldig? Waarom ze niet altijd wat een kusje? Ik had de meeste koffiebaas dat ook zijn. Nee, niet. Dus ik heb misschien een slechte koffiebaas. En Ben's moeder mag dat ook? Moeten we dat niet kunnen lopen? Toevallig heb hier. Zeg hem toen het was. Alles wat ik hier doe is tegen de regels van je café. Waarom zeg je dat niet, Lip? Ieder pinte dat je drinkt en ieder sigaret dat je smoort, daar verdien ik een kaal aan. En de rest kan me niet schelen. En hoe ze dat stoort, moet je me gewoon naar de gezellige bar hier twee stroken verder. Is het zielig, Richard? Waarom zou ik lust in een klaps van een 14-jarige? Dat interesseert me niet. Nee, je moet doen toch het wat met je leven. Je staat hier alle dagen gewoon niet te doen. Hou, pak dat pinten. Dat kost geld, wat vindt? Kan ik aan beton, maar doe gewoon het wat. Kan ik anders ook wel dus, hè? Moet je een slokje? Ja. Zit het zeker? Ja. Hoe is dat wel, hè? Hier, hè? Fuck! Hé, een beetje een groeit meneer de tang, hè? Vind je dat nu een mol? Wat is het eigenlijk? Hé, hey, nou we gaan naartoe, hè? Ga maar naar museum. Overal, als je hier maar niet moet zijn. Waag het niet, voor deur die deuren te lopen, hè? Beste Kaimo Groen! Ja, ik zeg het Johnny. Je had dat iedere keer moeten zien, hè? Vroeger, heel het dorp zat hier. Ja. Iedere weekend, hè? Ja. En als er toch een match was op televisie, do, hè? Ze waren er allemaal aan dat scherm genageld, hè? En nu? Nu zitten ze twee straten verder in die nieuwe bar, hè? Dat is toch niet eerlijk, hè? Groot geluk, jong. Niemand zou je naam moeten oefenen. Merci, jong. Je bent een goeie, jong.
Maar zeg, je hebt je nog Hossa niet verteld hoe dat komt dat je hier al hier aan dat zit. Ja, lang vooral kort. Mijn broer is gebloeden. Huh? En zolang dat mijn pa in de bak zit en dat mijn ma door is met een nieuwe vreer, pees hem dat naar mij mag commanderen. Ja, de wereld zitten, dat is niet eerlijk, dat is niet eerlijk. Maar we gaan eens dat niet aantrekken. Nog een pint, hè? Mm. Dan had er nog even een pint nog, mm. Hè? Ja. Hoe duf je? Hij maar niet een poort uit te stoken naar mijn broer, hè, vent. Ik ken het zo'n 7. Hier moet je mullen, hier. Een beetje omgaan met die pedofiel hier. Hier was een zot. Ik denk dat je een beetje te veel hebt, hè. Pees, hè. Weet je waarom dat er hier niemand meer komt? Waarom dat iedereen aan bar hier gaat, twee straten verder, met die kutmuziek daar? Wat kan je zeggen? Omdat die meneer, hè, en niet eens broek kan doen bij de kleine kindjes. Ja, dat zijn alleen maar vertaaseltjes die een beetje uit de context zijn getrokken. Vertaaseltjes? Ah! Kijk, stop! Naast hem nu, al 5 minuten. Oh, Jota, stop met blijven. Wat moet je nu doen? Jij hebt vermoord. Ik heb alles onder controle, oké? Okay? En dat is geen moord. En zeker niet dat papa pedofiel is die het verdient. Kom, we zijn naar huis. Husk your limbs to my floor. Bones sucking stones, a coming storm. Under the lights you went, chemical ashes that I